Ja, we staan hier bij Ryan de Vrede, de tweede qualifier voor Lakeside. Je gaat er ook voor de tweede keer naartoe. 2016 was volgens mij de laatste keer dat je er was. Zeg maar, het is 5 jaar. Heb je altijd de hoop gehad om weer terug op een WK te komen? Nou ja, weet je wat het is? Ik weet van mezelf dat ik goed genoeg ben om alle WK's mee te spelen. Mm-hmm. Alleen, ja, het moet er wel uitkomen. Je moet er wat voor doen. En ik heb er niet heel veel voor gedaan, maar ja, vandaag pakt het goed uit. Ja. En ja, daar ben ik heel erg blij mee. Ja, ik zat ook je wedstrijd te kijken. Was bloedspannend. Gaan we zo even over praten. Want hoe ging het voor de rest? Hoe ging het voor de rest vandaag? Moeilijke start volgens mij, hè? Ik gooide vandaag echt geen deuk in een pakje boter. En na 3 partijen ben ik bij de winkel, heb ik een nieuw pakje boter gehaald. En dat ging een stuk beter. Ja. Ja, toen ging het eigenlijk steeds beter. En uiteindelijk dan plaats je eigen, weet je wel. Dus, en ik van de week, ik heb het voor 1 iemand gedaan, dat is Marcel. Die kijkt van boven mee. Ja. En, ja, toen je won van Danny Jansen, vingertje ging omhoog. Ja. Voor Marcel bleek inderdaad helaas overleden. Voelde het ook echt alsof je het echt voor hem doet? Ja, ik zei vanochtend in de auto. Ik zeg, ik doe het vandaag voor 1 iemand en dat is Marcel. Ja, en dat is dus mij gewoon gelukt en daar ben ik heel erg trots op. Mag je zeker zijn. Je speelde tegen Danny Jansen. Ja, je weet, Danny, jong talent, maar ook iemand met een luide support bij zich. Vond je dat nog lastig? Nou ja, ik wist voordat de wedstrijd begon dat ik het publiek tegen had. Ja. En ja, ik wist ook dat ik Danny niet in zijn spel moest laten komen. Dus ik heb mijn eigen spel gespeeld. Ben niet in zijn ritme meegegaan. En ja, uiteindelijk pakt dat goed uit bij een, wat was het, 4-1 achterstand. Ja, uiteindelijk pakt dat goed uit. Ja, en die laatste lek, was gewoon een goede lek. Daar ben ik super blij mee. Super blij. Het is je weer gelukt. Jouw derde WK, een extra Nederlander op Lakeside. Veel succes en gefeliciteerd. Dank je.